Parkinson-boksen. Het roept misschien wat vragen op als je het voor het eerst hoort, maar in Oostburg kan het sinds kort. Bij sportschool Sweat verzorgt Mariska de Man aan een groep enthousiaste sportievelingen deze lessen. En dat er gekozen is voor boksen is volgens haar dan ook goed te verklaren. Boksen heeft als sport al best wel veel in zich. Een stukje balans, een stukje kracht, een stukje snelheid. Ook een stukje techniek en nadenken over hoe ik mijn stoten moet plaatsen. Dat heeft boksen in zich. En wij gebruiken het boksen als een stukje sport, maar we doen ook een stukje braintraining. Dus eigenlijk werken we met dubbelopdrachten. Ze moeten bewegen en nadenken. Alles om het brein te triggeren. Probeer door de hele ruimte te bewegen. Probeer rustig, constant te bewegen. Als ik zo meteen nummer 1 zeg, de persoon die je tegenkomt, geef je een high five. Nummer 2, draai je om. Nummer 3 is even een kleine kniebuiging. Perfect. Boksen op zich, wat ik eigenlijk heb ik nu nog geen dubbeltaken bij gedaan, maar dat is alleen al geven en ontvangen. Dus als ik stoot, dat is één stukje van de opdracht. Maar dan als ik een stoot ontvang, hoe moet ik mijn handen plaatsen? Dat is eigenlijk voor hun al heel ingewikkeld om dat allemaal mee te nemen. Toen wij bij de Parkinson-verpleegkundigen waren, toen was dat mijn eerste vraag. Wat moet ik doen om zo lang mogelijk mobiel te blijven? Ze zegt bewegen, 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 bewegen. En daar kwam Parkinson-boksen ook in voor. Ja, ik denk dat ik er echt wel baat bij kan hebben om toch mijn evenwicht wat te verbeteren. En 2 dingen tegelijk doen. Parkinson is een progressieve neurologische aandoening waarbij bepaalde hersencellen afsterven. Daardoor ontstaan klachten als trillen, stijfheid en traagheid. Voor Anton en ook veel van de andere aanwezigen zijn de lessen vooral belangrijk om dat juist onder controle te krijgen. Het enige waar ik wel eens last van heb is mijn linkerhand. Want dan trilt hij. Kijk, als ik grote bewegingen maak heb ik daar geen last van. Maar als ik bijvoorbeeld een Spaans pepertje snij in de keuken, dan moet ik daar echt op letten. Arna heeft weliswaar geen Parkinson, maar de trainingen komen ook voor haar goed van pas. Ze heeft namelijk MS. Ik ben een vreemde eend in de bijt, maar ik heb ook wel last van evenwichtsstoornissen. Dus vandaar dat dit gewoon allemaal goede oefeningen zijn voor mij. Dus daarom sprak het me heel erg aan. Dus ik probeer of het iets voor me is. Maar ik denk het wel. Als ik nu de eerste les zo heb meegemaakt, ja, het is aanpoten. En goed om te weten is dat er buitenom het stoten tegen de handschoenen van de ontvanger geen fysiek contact gemaakt gaat worden door de deelnemers. Een nieuwe Rico Verhoeven hoeven we dan ook zeker niet te verwachten. Nee joh, want het is helemaal niet mijn sport. Het is vooral bezig zijn om die grote bewegingen in stand te houden. Ik vind het zelf heel erg belangrijk, plezier in bewegen. En dat vind ik voorop staan. En als ik zie hoe ze bezig waren, denk ik dat dat wel goed zit.